Very, very easy. Had je helemaal naar achter? Nee, oké. Dat is goed. Dat is procenten snelingte. Dat is spelen tussen missen. Dat is qua diepte van materiaal. Dus daar aan de slag. Gaan we van achter daar filmen? Spinning tussen missen. Automatisch. Ja. Bij stelling van voet en qua diepte.